naar de feestwinkel. Kom Tomke en Jannejoe, ga je maar naar de feestwinkel om verklaringskleren te zieken. Nog 2 nachtjes sliepen, dan viert juf Klaske haar jeetje. En allebei mij dan verklaard op het Pjutterboortersplak komen. Jannejoe en Tomke ek. Mag ik een broodwacht wezen, Cornelia? Maar een echte spuit en een helm? Nou, we zullen zien Tomke. En doe Jannejoe, dat we stoveren. Ik wil echt maar naar de feestwinkel. Nou, doe dan maar. Maar toen hoest hij net te verklaren, Romke. Toen was het zo'n mooi bruinveldje. Na een skofke komen ze bij de feestwinkel. Ze sjoggen haar de eren uit. Hey. Oh, wat een slingers. Feesthoeden, petjes, maskers. En verklaarklerskleren. Dat hondje wat maar even in dit hoekje zitten. Naast de verklaringskisten. En braaf is hij, hè? Romke jouwt hem del. Cornelia zieke tussen de verklaaierskleren. Ze hellen een lange jurk uit het rek. Oh, vet. Oh, Cornelia. Een prinsessenjurk. Die wil ik haar. Sjoch, echt een kroontje. Oh, pas hem eerst maar even hoor, Jannejoe. Jannejoe verdwijnt in een hokje maar een gediende voor. Bij een skofke gaat het gedien open en daar stiert een prachtige prinsesse. Dan mag ik vast wel straks wat zissen. Jannejoe draait voor de spiegel heen en weer. Oh, Nou, wat mooi. Kom maar, Tomke. Voor die heb ik een broodwachtpak. Maar een echte helm en een spuit. Oh ja. Kom maar, Tomke. Romke verveelt hem. Nieuwsgierig rent er een handje de winkel in. Wat is dit? Alweer hier. Wer zou dat oppatten? Op mijn stut? Ik weet het al. Onder mijn neus. Hij plakt de snor onder de snuit. Oeh, dat kriebelt wel een beetje. En wat is dit? Dat lijkt het wel een rede appel. Een appel met een kat erin. Dat wordt niks, hè? Dit is geen appel. Wat is het dan? In een wetter wat. Ik trouw de snuit terug het kat. Oh, dat past mooi. Nou moet ik nog wat op een holle. Ah, dit is jurk al wat. In een bak leidt een pruik met rede kroltjes. Hij zet de rede pruik hoe de eren. Hoe zou ik eruit zien? Oh, wacht even. Even in een spiegeltje. Romke rent naar de spiegel. Hij shot erin en hij valt haast om van de schrik. Help, wat is dat? Wat ben ik net? Het is een raar ding, maar het hier. Ai. Tomke, Cornelia, Jannejoe en de baas van de winkel draven naar Romke ta. Oh, Romke. Daar haast hij echt verklaard. Doe is je een raar ding, Romke. Doe liek is op een clown. Maar die reden nog eens. Oh, dat is juist een prachtig uitje. Echt weer? Echt weer? Echt wie? Hey, wacht je. Ik ga nog een mooie rutiejas voor die, Romke. En een grutte strik. Nou, dan best echt een clown. Maar de snor maakt wel voor. Sa. Nou ben je met zijn truien een heel mooi stel. Ja, meneer van de feestwinkel. Wij binnen kleer voor het feest. Het is Safir. Joet is het feest van juf Klaske. Tomke is verkleed als brandwachtman. Jannejoe had een prachtige prinsessenjurk aan. En Romke? Die is verkleed als clown. Hij gaat stiekem mee naar het feest. Cornelia brengt ze naar het Pjutterboortersplak. Nou, doeg. Oh, jongens. Oh, wat ben je mooi verkleed, sis. Nou, zie ik je maar gauw een stoeltje in de ruimte. Juf Klaske had niet in de gaten, Tomke.
Ze denkt dat ik een echte clown ben. Nu ben ik echt met feest. Krijgen we haast wat lekkers? Eerst moeten we van juf Klaske jongen. Romke. Juf Klaske giet op een grote stoel zitten, maai de feesthoed op. Oh, wat bist zo mooi, Anna-Joe. En Tomke liek het wel een echte brandwachtman. En die clown, die vind ik heel mooi, maar die reerde snuit. Nou, zullen we dan maar een jeetjesvestjes, jongen? Ja. 1, 2, telt juf Klaske. 3. En dan begint ze alle te jongen. Er is er een jeetje, hoera, hoera. Eerst het Romke net maar dan jongt de loert. Happy birthday, you. Happy birthday, you. Happy birthday, happy birthday. Nou, wacht even, stil even bij je. Ik jij wat heel geks. Ik jij van woef, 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 waf, waf en zo. Wat doet dat? Dat doet hij. Nou, heer. Nou, dat is een nieuwe bandje. Met fjouwe bruine poortjes. En wat zit er onder die rode pruik? 2 bruine eerkes. En wat zit er onder die rode bal? Een hoenensnuit. Oh, dit is geen bandje. Dit is... Romke, hij wil extra graag naar het verklaaifeest, juf. Oh, nou, wat zit er in ben? Bij Romke van de Moon bij u blijven? Ja, Rob Walleben. En Romke is zo blij. Maar de reden noos dat er net weer op een snuit. Zak in haar better van de feeststaart happen. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.